ONS wacht het dreig voetbalseizoen. Dream komt uit voor Kenny Otikba bij Heerenveen. En outsiders voor SPC hoop je waasje op een stunt. Het is maandag 9 augustus, dit is de sport in Boppenslag. Goejoen, in de komende 24 minuten zit de Frieske sport weer centraal in dit programma. En naast al neemde onderwerpen ook nog omtinken van Vierleppen. Want takom sneun is het Nederlands kampioenschap in Polsbroekerdam. En wij wie in oude sneun bij het Vierleppen in Grieptjerk. En dat is dan de opmaat naar dat NK. Het amateurvoetbal gaat na weken weer los. En voor ONS Snits budget dat zij als enigste Frieske club optreden zullen op het hoogste plan. En dat is de topklasse. Sneun wie de Iependaai en ik de laatste oefenwedstrijd in de tarriering op het nieuwe seizoen. Wij zeggen hoe de ploeg ervoor zit en hifken de verwachtings voor het komend seizoen. Op 4 mei van het Dierwaard ONS kampioen en promoveren naar de topklasse. Het verhaal wie doet duidelijk. Geen budget, dus er moet op alternatieve wijze zocht worden naar versterkings. Na je weekend gaat de competitie los en is de vraag of de ONS erin slagen is om een goede topklasse weerdige selectie onder start te krijgen. De eerste reactie we hier van nou, er moeten wel wat jongens bij. Als het heel realistisch zo nijtocht, dan is het wel van. Het is heel lastig financieel jongen en qua gebieden die zitten om echt versterkingen te helpen. Dat is er in de buurt net. Dus dan haast 2 keuzes, haast of de kiest een van heel 4 helpen voor heel veel yield. Nou, dat is net lukt. Ik financieel jongen net. Dus ja, de eindstand is dat we gewoon talentvolle jongens helpen uit de regio. En dat is voor dit moment is dit team wat we nu hebben het maximaal haalbare. ONS is er op het laatste moment nog niet slagen om een bijzondere speler binnen te halen. Het is de Deen Kasper Kolert, die het is in Huitelaan in de 2e divisie spelen en een versterking op het middenveld is. My main goal to achieve is to have a good experience and do my best here and prove myself. It's it's a hard competition and I want to prove myself as much as I can and prove myself to the team and to everybody. Andere spelers die nee binnenkomen uit de regio en binnen jonge talenten. Ook de trainer is nee, Bert Hollander. Hij wordt hopend door assistent Leo de Wacht en Sander van der Heijden, die een dubbelfunctie had als speler-trainer. Het is wel eens lastig hoor. Het is niet altijd even makkelijk, maar vooral als het is vooral lastig op trainen op het moment dat je aanwijzingen geeft terwijl je zelf ook aan het trainen bent. En het is lastig als je in het veld staat in wedstrijden en de ene helft gaat heel goed en de andere helft gaat heel slecht. En dat is wel lastig. Na je weekend trappen de ONS Azië Skeveringen. En op voorhand is al wist dat het een dreegseizoen worden zal voor de Snitsers. Mooi een al betal dat een mengsel is van routine en jong talent. Nou, we hebben een collectief, dat is het sterke punt van ONS. ONS heeft een hecht team, daar ben ik een soort jongens van vorig seizoen die daarbij winnen, kampioen worden. Ik op basis van dat gegeven, dat ze maar de hele ploeg dat bereikt hebben. Nou, en dat is uw sterke punt. En als we dat nou dit seizoen doorzetten en we dwalen te voetballen, dus we gaan voetballen, we gaan druk zetten. Nou, we gaan dus net verschuilen, dan moet het wel kennen. Het is in potentie een hele leuke groep. Het zijn allemaal jongens uit de regio en met veel talent, dus de potentie is gewoon heel groot. En dat is leuk om mee te werken. Alleen ja, het is niet zo dat iedereen nou al een niveau heeft van topklasse middenmoot. Zo simpel is het ook. Daar moet je heel realistisch in zijn. Dat geeft niks, dat zijn gewoon feiten. Alleen daar zijn we wel mee bezig. We moeten steeds beter worden, alleen dat moet geen 2 jaar duren, want dan is het te laat. Op dit tijd is er een gal vol blessures bij ONS en dat kan de start in de topklasse wel eens negatief beïnvloeden. Wils het goed begin zo wichtig is om vertrouwen te krijgen. In de oefenwedstrijd sneun wie het net al te best wat ONS Shelliet. Al water dan wel met 2-0 won van eerste klasse DTS uit Ede. Als deze wedstrijd een voorbode van de competitie is, dan lijkt het erop dat de Snitsers op het topvlees rennen moeten om topklasse te blijven. Kijk, het zijn hele simpele feiten. Hier wonen minder mensen in Friesland, er is minder geld, er is dus minder talent. En wij doen het met een prima budget, met jongens uit de regio, met jeugd en ook nog eigen jeugd. Nou, en daar gaan we het best van maken. En dat wil niet zeggen dat we degraderen, alleen het zal niet, wij zullen geen wedstrijden met 3 vingers in je neus en 5 in je kont en alles. Nee, dat wordt gewoon keihard knokken. Alleen het geeft niks, het is alleen maar mooi. Ja, en de eerste wedstrijd van ONS is al takom sneun. Dan nemen ze de Snitsers het op in de uitwedstrijd in Scheveningen. Heerenveen had de prima competitiestart geen goed vervolgjaan kind. In eigen stadion water Juster met 4-12 van Heracles Almelo.
Het elftal van Heerenveen had een wiere metamorfose ondergaan, waarbij vooral een tal jeugdspelers trots erin binnen naar het eerste elftal. Een van die spelers is Kenneth Otigba. De Nigeriaanse Hongaar had een basisplak gekregen van trainer Marco van Basten. Kenneth Otigba went in het centrum van het Heerenveen. En dat mooi het centrum van het Heerenveen weet ik. Hey jongen. Volgens mij ben je muziekliefhebber, of niet? Yeah, I love Bob Marley, of course. Bob Marley, ja, dat is... Yes. Oké. Alleen Bob Marley of ook andere muziek nog? Some rap music, you know. Yeah? But like, yeah, Bob Marley is good. Dus hier woon je, in het bruisende centrum van Heerenveen. Yes. Valt het een beetje? I like it, of course. Yeah, here I can see a lot of people. It's nice. Ja. Ja, want nu 1,5 jaar woon je op jezelf, geloof ik? Yeah, 1,5 jaar woon ik zelf, maar yeah, I just moved here like 2 months ago, so I like it. Here in the middle in the city. Yeah, it's a small house, but it's good. Yeah, it's perfect for me. Kijk, yeah, let's go. Ja. Second floor. It's not a big house. It's not a. Not a big house. Not a villa. And I hope you like jamming too. And the rules ain't no vow. We can do it anyhow. I and I will see you through. Het belangrijkste aan de muur zie ik wel. Ja, het belangrijkste, of course. Nummer 2 ook. Ja, nummer 2. Had je gedacht, begin dit seizoen, dat je in de basis zou komen? Well, I was hoping, you know. That is my dream to come in. So of course you have to plan for it. Yeah. De grote koptelefoon ook, hè? Yeah, wat is dat met voetballers die altijd die grote koptelefoon op hebben? Wat is dat toch? Yeah, you have to focus on the game. You know, and if you only hear your music, then you can concentrate before the game. So yeah, it's my own world, you know. I just concentrate on my game and I like my balcony. Yeah. It's a little small space, but here, from here I can see everything, you know. Okay, that's pretty nice. I can see the city. Heb je daar geen last van? Al die kroegen hier vlakbij, discotheekje erbij? Not really. I can sleep well, you know. But if I sleep, I close my door, the window. So a little bit noisy, but I can sleep well. That's good. Oké, maar ja, als ik 100 meter bij de kroeg en de discotheek van Baza wonen, dan weet ik niet of het wel goed zou komen met mij. For me, it's okay. Otigba is binnen in Nigeria, maar verhuisde op zijn 5e naar Hongarije. Daar wennen hij 10 jaar lang met zijn mem om daarna naar Heerenveen te komen. 4 in Nigeria, 6 in Nederland, maar 10 in Hongarije. En dus... I feel Hungarian, and later also I want to play in a Hungarian national team, you know. Yeah. So I feel like Hungarian, but Hungarian black guy, so ja, is dat... it's a little bit different. Is dat... Ja, want je zei eerder al eens een keer, volgens mij was je de enige donkere jongen in Hongarije zo'n beetje. Ja, de enige, ja. Is dat moeilijk? Well, sometimes, yes. Yeah, sometimes it's difficult because when they see us like a group in the national team, on 21, they look at me like, oh, are you Hungarian, you know? And they say, yeah, I'm Hungarian. Yeah. I lived in Hungary for a long time, and I feel Hungarian, and that is important. It's not how you look like. It's what you feel. Juist. Maar wel ook sprake van racisme in Hongarije? Of? They have racism, but like I'm a footballer. They like footballers, you know. Yeah. And it's not a problem. Otigba roept vanaf zijn 15e terug de jeugdteams van Heerenveen. Mooi verantwoordelijk voor Otigba wie Jan de Jonge, nou dus trainer van Heracles. De jongen is net verrast dat Otigba nou de stap maken had naar de basis van het eerste. Ja, nou, kijk, verdedigen is een vak en hij kan verdedigen. En dan heeft hij was heel gemakzuchtig in het begin, daar hebben we ook vaak met hem over gehad. Tot in den treuren. Nou, dat is er een beetje af. En de afgelopen 2 jaar hebben we echt duidelijk aangegeven van, nou ja, wat gaan we doen? Welke stap zetten we? Die makelaar was ook helemaal mee eens, moest bij Heerenveen blijven. Want ook in Engeland hadden ze heel veel belangstelling voor hem. Omdat echt een grote fysiek sterke centrale verdediger zou worden. Nou ja, we zien nu hoe ver het is gekomen. Trainer Marco van Basten is wat meer verrast. Hij had twijfels over de stap van de beloften naar de basis van het vlaggenskip. Maar de coach liet Otigba voorlopig gewoon stingen. Maar
net te gauw van stapel rennen. Nou ja, kijk, je moet ook niet te snel concluderen dat het allemaal goed is. De stap van het tweede naar het eerste is een hele grote. En nou, daar hebben we heel veel moeite mee. Dat kost veel tijd en arbeid en energie. Nou, hij pakt het goed op. Hij heeft zeker nog wel zijn nodige leermomentjes te gaan. Maar tot nu toe zijn we heel tevreden daarover. Dus ja, dat is positief. Ja, dank u wel. Ik denk dat hij wel tevreden is. Wie, ik of hij? Nee, nou, hij. Ik weet niet of hij goed heeft meegeluisterd, maar nee, geloof ik niet. Heb je het gehoord? Theo Pijper, Jannik de Jong en Dirk Fabriek hebben snel in het Engelse Swingfield de vrouwtitel van Nederland op de langbaan binnenhellen. De drie Friese gasbaancoureurs hellen 64 punten, 2 punten meer dan de nummer 2 Frankrijk en 16 meer dan de nummer 3 Engeland. Op de gasbaan van Swingfield wie Theo Pijper geweldig op dreef. Hij helde 30 punten binnen. Europees kampioen Jannik de Jong die er 21 punten bij en Dirk Fabriek 14. En proefspeler Stefan Savic bloot net bij Sportclub Heerenveen en zal op korte termijn een contract tekenen bij een orenclub in Nederland. Dat zei het zijn belangenbehartiger. Heerenveen interim-directeur Gaston Sporre zei eerder al dat het onwis is of er nog een transfersom betalen worden moet voor de speler van Red Bull Salzburg. Maar nevens de belangenbehartiger van Savic is dat onzin. Nevens hem woe Johan Hansma Savic een contract aanbieden, maar had Heerenveen hem waarom lutsen dat Hansma op non-actief stelt is. De vierleppers maakt je haar op voor de climax van dit seizoen, het NK, takomsneun in Polsbroekerdam. Het is een pittige fase, want sneuns die de 5e wedstrijd in 8 dagen tijd al op het schema. In Grieptjerk, waar het bekend, waard haren de beste klassementslepper van het jaar 2013 nemen mooi. Wij polsten de vorm van de favorieten. De reguliere vierlepcompetitie telt 21 wedstrijden. En de beste zoon daarvan tellen mij voor het eindklassement. Sneun wie in Grieptjerk de laatste in die riegen. Dat eindklassement bepaalt ook hokkerleppers er naar het NK gaan. Bij de jongens beginnen de Bigeliks de beste fjouwer naar Polsbroekerdam. Bobby Zwaagman van Drielst wint het klassement en mij zou op het NK zijn titel verdedigen. Ja, die wil ik heel graag halen en ik ga er ook alles aan doen om nog een keer Nederlands kampioen te worden. Ken het, denkst? Het is wel mogelijk. Het zou ook wel kunnen. De orenplakken binnen voor Tom Hoekstra, de Fries kampioen, en Jan Teerdenauta. Maar de grote verrassing is Jelmer Wienstra van het Sum. Hij wint in Griepsjerk zijn tweede dijtitel op Riegen en klimt naar het 4e plak. Precies genoeg voor het NK. Dan gaan we naar de vrouwen, want daar smiet Lisanne Hulder uit Burgum hege egen. Krijgt 15 jaar, maakt het haar debuut in de eerste klasse en nu al in de leiderstrui. Zij stiert klaar voor haar eerste sprong te geren met haar broer Age Hulder. En zo krijgen we een uniek vierlepmoment. Lisanne Hulder en Age Hulder, beide in de leiderstrui, springen beide naar de winnende afstanden. Lisanne helpt 15,69 en Age Hulder zelfs 19,81 meter. En dit is dus de dij van de familie Hulder, die het graag op het NK hege egen smieten wil. Lisanne Hulder, die had dus een dreamdebuut in de eerste klasse. Ze wint de wedstrijd en het klassement, maar zocht haar zelfs net als favoriete op haar eerste NK. Ik beschut me als een ervaring. Ik had nog net de verwachting dat ik winnen zal. Maar aan de andere kant, als die oren vooral die springers had ze nou springen, had ze misschien wel een goede kans. Ja, dan had ik zeker wel kans. Ja, klopt. Helianne van der Wal, Klaske Nauta en Grietje Abma binnen de orentraaien NK-gongers. Bij de junioren stelt Age Hulder zijn kandidatuur voor de nationale titel. 2 Jelien debuteerde hij met de juniorentitel. Vlien hier weer geblesseerd, maar dit jaar is hij heel nul waarom. Hij wint het klassement, pakt hier een kansrecord en laat zien dat de vorm er is. Maar wat zei dat voor dit NK? Net vol, denk ik. Nee, dat is hetzelfde als een weekje voor het FK. Het is een moment waar het gebeuren moet. En het is altijd een paddenwedstrijd, dus er kan van alles gebeuren. Er beginnen 8 junioren naar het Nederlands kampioenschap. Fries kampioen Hans Ulko de Boer en Sietse Bokma zullen er ook een gooi naar de medailles doen. Maar Age Hulder toont aan dat hij een van de favorieten is. Bij de senioren binnen alle eigen jochten op Bart Helmholt. In Drielst verbeterde hij het Nederlands klassementsrecord van Jacco de Groot met 100 centimeter naar 143,65 meter.
Dat is gemiddeld 20,52 meter per sprong. Helmholtz leert hier 19,48 meter. Dat is genoeg voor de leiding, maar net genoeg om zijn klassement vol te lepen met 20 meter sprong. En dat viel er toch zo'n beetje als een smetje op dit seizoen. Tuurlijk pakt een klassementsrecord, maar ja, voor diezelf was natuurlijk de lat altijd zo hoog mogelijk lezen. Voor het seizoen zei hij van ik wil alleen maar 20 meters in mijn klassement. Ja, en dat is net slagen. Helmholtz is en blijft de kandidaat voor goud op het NK. Grootste concurrent is Jacco de Groot uit Woerden. Je zou haast vergeten dat de regerend Nederlands kampioen ook meedocht in Polsbroekerdam. En dat is Arne Galema. Hij wint in Griepskerk met de enige 20 meter sprong, 20 meter njochen. En Galema toont vorm en is misschien wel de outsider. Ik denk, ja, ik heb wel kans. Maar er zijn natuurlijk twee die hebben misschien nog meer kans. En, ja, hier heb ik minder kans. Ja, er zijn altijd kansen. Ja, op basis van de zo'n beste wedstrijd bist u de beste leper van Nederland dit seizoen. Wat zei dat voor het NK? Dat ik daar weer de favoriet ben, maar dat ben ik net overwend. Dus, ja, maar die doelstelling kon ik eigenlijk altijd naar een NK ta en die druk die wil ik mezelf ook wel oplezen, want ik weet van mezelf dat ik dan het scherpst ben. In de voorzissingen van het Hollands Boen oer het NK rekken je zij op 4 keer goud. Maar daar denken deze Friesen heel oors over. De vrouwenskaatsters liepen ze stadig ontaan naar haar hoogtepunt van dit seizoen, de PC. Over 2 dagen treffen de 12 beste partoeren elkaar in Weiden. Vooral geënt om dat evenement zochten wij vooruit naar de koonshavers. Juster in Akrum troffen we de outsiders. De partoeren van Marije Hiemstra en Nienke Sibrandi worden zien als de outsiders op de PC. Beide partoeren had dit seizoen 2 kransen woen. Doch kennen we Marije Hiemstra en Imke van der Leest ook als favorieten beschouwen. Vorig jaar winnen ze nog de winnaar van de PC. Ja, nou ik geloof net dat wij voor de favorieten winnen. We hebben net de meeste kransen dit seizoen. Maar nou ja, Marije en ik hebben wat te verdedigen en gekeken dat er leuk in maait, denk ik. Geke de Boer is in het plakkaam voor Aukje van Kuken. Vorig jaar nog koninginnen op de PC. Begin dit jaar houden Van Kuiken op met keertsen. Ze hier alles al woen en wil graag oren dwaan. De Boer is de jonge vervanger die het bij haarzelfs nog wel verbeteringen zocht. Goed werk, wat snel naar de bal. Ik wacht ze meestal wat aan. En misschien mijn opslag wat harder. Dat is het enige, ja, dacht ik. In Akrum zitten de vrouwen op de beslissende punten net mooi. In de eerste omloop zien Joukje Couperus en die giet het gelijk op. Maar de scherpte mist bij de titelverdedigers. Bij 4 van mijn staan Hiemstra mooi size gelijk op het deer. Hiemstra slaagt dan zelfs op. En als die bal uitgaat, kunnen Hiemstra en die douchen. Maar tegen op de PC is het spul van Hiemstra en die nog te wisselvallig, zocht ik Geke. Soms pakken we het krek net, soms krek wel en meestal krek net, dus dat is wel jammer. En daar loopt eigenlijk gewoon onder lietse dingetjes. En dat, ja, dan verliezen we. Het kan elke dag wel weer oors wezen. Het is misschien wat makkelijk zijn, maar nou ja, in het waaien klap het wel in één keer. En het is ik maar kijk wat de chinstanders doen, daar heek ik net altijd invloed op. En had je zelf lekker stint de bal in en wat wil goed komen. Het is de vraag wat Hiemstra waans die lekker balje kan. Ze had last van een schouderblessure en daardoor is ze net voluit gaan. Maar door krijgt ze nog slaan. Maar dan mist dat toch krek dat lietse bitsie. Dus dat is wel, nou ja, balen. Dat is net die 100% Jan kist. Was het wel wiste Jan of kist Jan en dan, nou ja. Want dat is vorig jaar hij dus ik de PC won. Nou ja, dat wordt natuurlijk graag werd, denk ik. Ja, natuurlijk. Je hebt wel een titel tot verdediging, maar ja, de andere partoeren ben ik hartstikke goed. En alle partoeren draaien wel wat. Dus wat dat betreft, nou, dat kan een mooie dag worden. Ik denk dat het heel spannend wordt wie de winnen zal. Hiemstra won verliezen hier de finale van die oren-outsiders. De zusjes Wiljo en Nienke Sibrandi en Maaike Ozinga. We treffen ze in de tweede omloop als ze strijden om een plak in de hele finale. Dat doen ze zijn de PC-favorieten van dit jaar, Lisette Wagenaar en die. Een drege partij. Het partoer van Nienke Sibrandi komt al rap op een F te staan.
Het spul van Sibrandi en die is te wisselvallig. Het parcours komt 4 van meer achter. Nienke slacht op van de zijkant en dat pakt goed uit. Ze komen waarom, ont 4 van fjouwer. Maar het is te let. Bij 4 van fjouwer slag het net voor de deur uit te komen. Ze vliegen eruit in de favorieten van komende Waasdie. De Sibrandis balen ervan. Het perkgroen net en mijn opslaggroen net. En later begon mijn opslag wel wat erin. Ik moest eerst wat ziekje maken, het eerst een pikker opslaan. En toen ik weer. En ja, als we dan de draai hebben, dan gaat het lekker, maar het is weer wat let. Dus ik kwam wat let op gang. Dit is wel een beetje hoe het in het seizoen gaat. Soms gaat het goed, dan keertsen we eigenlijk foutloos. Dat we gewoon stabiel keertsen en gewoon constant binnen. Keertsen, mooi grut keertsen en dan pakken we ze maar de opslag wel weer, net volle boeten. Dan gaat het goed. Dan winnen we en een keer week van Venna zou winnen. Netjes steende het verlies joggen de zuskus komende Waasdie mooi vertrouwen in de midden. Het is een daaiapad, dus het is nooit te sissen. Favorieten kunnen er uitslaan worden van eerste klas parcours. En dat is natuurlijk het mooiste, dus daar hopen we op. Als we goed keertsen, focussen erbij, weinig fouten, dan kunnen we heel veel komen. Maar als we fouten maken en de kop hingen litten of leuk worden, dan verliezen we gewoon heel simpel. Ja, en de grote favorieten van de PC winst, het parcours van Lisette Wagenaar en die had de partij in Akkerum juster woen. Waar je in uw nieuwsprogramma joert vanzelfs omtinken van die Froys PC en op internet kun je gearvetting zien van de hele finales en de finale. En dan Safi Boppenslag, takken waar je dus bij u op radio, tv en internet omtinken van de Froys PC en ook dadelijk kun je weer zien naar het Frieske Nijs in Joert. Dag.